Bij bouwbedrijf Van Wijnen is van de morgen staakt. In Snits, Drachten en Beetstersweg. De medewerkers hebben het kantoor op een gediek demonstreerd. Bij Van Wijnen verdwijnen landelijk zo'n 70 banen. Vakbonden en directie kunnen het net eens worden over een sociaal plan. In Ljouwert werkt het personeel wel. De Rie van Haas had tjen een gemeentelijke werindeling stemd. De uitslag van het referendum is daarmee oernomen. Burgemeester Veenstra van Frensitteradiel vindt nou dat de provincie ingrijpen moet in het fusieproces van de gemeenten in West-Friesland. Vanuit het Waadfonds gaat goed 25 miljoen euro naar verskatenprojecten in het Waadgebied. Het grootste is de Zuid-Ie, de wettenverbinding tussen Dokkum en de Lauwersmar. Die wordt geschikt maken voor recreatieveert. Ik wordt er investeerd in de ecologische kwaliteit van het gebied. Deze wordt nog tjen houden, maar uiteindelijk moest de keeper van Bakhuizen nog heel wat trolletten. SC Heerenveen won de eerste oefenwedstrijd van het seizoen met 16-0. Trainer Marco van Basten denkt dat de selectie zo goed als roen is. Hij zou er nogal graag een knappe boetenspeler bij hebben willen. Jong wordt het droeg, het blijft bewolkt 14 graden en de westenwind is krachtig. Morgenmiddag komt de zinnen er terug. Het wordt om de 20 graden heen.